In deze reeks afleveringen laten we u vanuit vogelperspectief de veranderingen en ingrepen zien in het gebied tussen Blitterswijk en Wansum. In deze tweede aflevering starten we vanaf het Lange Ven en vliegen zuidwaarts richting de Vennerijsseweg. Hier wordt gewerkt aan de rondweg, met daarin al duidelijk zichtbaar de nieuwe rotonde. Een stukje verderop is de fietstunnel in aanleg. Hier is ook zichtbaar hoe de Vennerijsseweg straks aangesloten zal worden op de nieuwe rondweg. De huidige Vennerijsseweg eindigt straks op de nieuwe rotonde. De weg naar Geisteren en de verbinding met het Lange Ven loopt dan via de aansluiting met de rotonde rechtsonder in beeld. We stijgen nogmaals op vanaf de Gouverneur Hoebestraat en vliegen richting Geisteren. Aan de rechterzijde is men al begonnen met graafwerkzaamheden voor de uitbreiding van de industriehaven. Vanaf de Maas gezien zal deze er ongeveer zo uit gaan zien. De huidige Geisterseweg komt dus te vervallen en is straks alleen bereikbaar vanaf de nieuwe rotonde helemaal links in beeld. De haven met containerterminal wordt dus flink uitgebreid en de boerderij met varkensstallen links in beeld wordt binnenkort gesloopt. Rechts in beeld de opslag van betonelementen door de betonfabriek waar de rondweg straks precies langs gaat lopen.